Soms zwoelie troelie. En heel zenuwachtig al de hele week naar de wc en terug. Ja. En, oh. Gisteren al 3 keer geweest. Oh ja, grote, ja. 25 jaar bestaan ze, de zwoelie troelies. Ze stonden al op de Zwarte Cross en Oerol. Maar optreden op een groot festival in het Franstalige gedeelte van Canada, dat is wel een kroon op hun werk. Heel trots. Ja, ik ben trots. Er wel echt wat trots op eigenlijk. Echt heel trots. Nou, wij gaan helemaal naar Canada. En naar Quebec gaan we naartoe. Ja, hoe komt dat zo? Nou ja, vorig jaar hè, zijn we naar Chassepierre geweest. Dat is een festival helemaal in Zuid-België. En daar spreken ze ook de Franse taal. En daar kwam ineens iemand naar ons toe. En die zei, ik wil jullie volgend jaar in Quebec. Ja, het staat er echt. Tussen al die grote namen als Lady Gaga en The Killers staan ook de zwoelie troelies. En wie weet komen ze backstage nog wel zo'n artiest tegen. Allemaal beroemdheden in Quebec. Allemaal beroemdheden. Ja, ik vind het griezelig. Snoop Dogg, ja. Ja, Trace heeft zo de voorkeur. Ik zou ze graag Guus Meeuwis ontmoeten, maar... Nou, gaan we los, hoor. Gewoon een beetje het begin, zo zou ik zeggen. Ja, ja. Van hieruit gaan we verder, toch? Dat is wel heel leuk, hoor. Ja. De liedjes krijgen een vertaling in het Frans. En ook de aankondigingen moeten natuurlijk in het Frans. Of het een heel oud liedje is, bijvoorbeeld van... C'est très très vieille, c'est une chanson très vieille... Mem avant ta menopause, zulke dingen, zeggen we dan. Donderdag tot en met zondag treden de zwoelie troelies 8 keer op. Zwoelie troelies.